Levi van Huigenvoort uit Tilburg. En ik doe live kunstperformances. Ik noem het ook wel een live art performance en dat uitzicht op straat. Of in een zaal of op een evenement of een festival. Live art performance houdt in het ter plekke maken van een live kunstwerk. Wat meestal gebeurt in 20 of 30 minuten tijd. Of korter. Ik heb ook een show gedaan van 3 minuten. Of een show van 3 uur. Dus het kan allemaal. Wat maak je dan precies? Tijdens een performance, ja, ik weet zelf eigenlijk ook meestal niet wat ik maak. Ik begin altijd gewoon met het uitzetten van lijnen en ik laat me leiden door de muziek die ook aanwezig is. En God weet wat eruit komt. Soms is het mooi, soms is het... Met welk materiaal? Ik werk over het algemeen met materialen zoals krijt. Het kan vetkrijt zijn, maar ook stoepkrijt voor op straat. Of acrylverf of houtskool. Of stiften ook, sinds kort. En het liefst fluoriserend als het 's avonds is. De live art performances zijn eigenlijk per ongeluk ontstaan. In 2005 had ik een band genaamd Zero Blindness. Waarin we echt ruige punkrock-achtige metal shows deden of zo. En dat is toen gestopt. En in diezelfde fase ben ik begonnen met schilderijen maken. En dat is eigenlijk een half jaar na het stoppen van de band is de drang toch weer opnieuw ontstaan om op te treden. Maar ik had geen muziek of geen band. En ik keek naar mijn schilderijen en ik dacht, misschien moet ik dat samenbrengen. Dus de schilderijen en het podium combineren. En vanuit daar is eigenlijk de live art show ontstaan. Het ontstaat meestal ter plekke. Ik weet niet, ik heb eigenlijk zelden in mijn hoofd wat ik ga doen. Ik ben nou ook vooral ook in een fase in mijn leven op het gebied van performance waarvan ik denk dat ik ook alles wat een bekende vorm of figuur is, wil ik loslaten. Dus ik heb jarenlang bijvoorbeeld vaak dingen gedaan waarin vogelcreaturen ontstaan of landschappen of mensgedaantes of zo. In een of andere fantasiewereld. Maar ik zit nu heel erg in een fase waarin ik het niks in wil, zeg maar. Ik wil gewoon the void. Gewoon, weet ik veel, gewoon niet weten wat ik doe en niet terugschieten naar iets herkenbare vorm te geven. Dus ja, geen idee hebben wat er uitkomt. Het is echt een beetje op toeval werken. Op toeval en per ongeluk, dat zijn de beste. Kun je een show een beetje beknopt uitleggen van hoe begin je? Ja. Een live show
start meestal muzikaal. Soms begin ik tegelijk met de muziek, soms niet. Soms laat ik de muziek even lopen en dan kom ik in. Wat voor instrumenten moet ik dan aan denken? Muzikant of? Ik heb, op dit moment heb ik 3 vormen van mijn live shows. De eerste vorm is solo. Dan heet het gewoon Levi van Huigenvoorts live art performance. En dan is het meestal, heb ik thuis een muziekmix opgenomen die ik op cd brand en dan zeg van speel dit, draai dit af, of ik neem het mee op mijn fluoriserend oranje boombox die ik op straat kan knallen. Dus dan is het ja, een beetje psychedelische rockmuziek of elektronica. Maar die mix je zelf, die muziek? Ja, die mix ik zelf tot een of andere bizarre live soundtrack voor wat er gebeurt. De tweede vorm voor de show is Pandemonium. Dat is een show met een dame uit Amsterdam, Stephanie Smit. Mensen kennen haar ook wel als Giek. En zij is krankzinnig. Maar met haar doe ik een soort live art / theatershow waarin 2 aliens spelen. En het decor is het canvas. Dus het is een berglandschap en een vloer. Maar alles is wit, dus alles is open voor lijnenwerk. En zo. Dat is ook met een vooropgenomen mix. En de meest recente versie van de show is Machinery. En dat doe ik nu met muzikant Arnold Kooi. Ook bekend van Help the Piano en Bag Lady. Hij komt uit Rotterdam, maar ook uit Nijmegen. Hij heeft 2 helven die samensmelten. Spelen we in Utrecht ofzo. Nee, weet ik niet. Maar hij is gitarist en hij heeft een of andere stellage van effecten, pedalen en knoppen en sensors en beats, knoppen en hij speelt en hij drukt van alles in waardoor de muziek live is. Dus ik denk dat dat de vetste vorm is. Omdat het ook dan de muziek net zo spontaan is als mijn eigen flow. En daarin vinden we elkaar. Dat is wat ik op dit moment het meeste doe, de Machinery. Straatverhalen variëren van volwassenen tot kinderen, van goed tot slecht. Ik heb meegemaakt dat er bijvoorbeeld mensen door mijn werk heen lopen terwijl ik het aan het creëren ben of zo. Of dat een of andere kerel voor mijn neus gaat staan terwijl ik op de vloer bezig ben. Te vragen wat ben je aan het doen, wat ben je aan het doen, dat ik gewoon over zijn schoenen heen ga of mensen van een apropos breng, maar ze doen hetzelfde bij mij, dus ik geef ze terug wat ik van ze krijg. Zelfs met kinderen die een grote mond hebben. Ik heb een keer op kinderen gespuugd met Koninginnedag vorig jaar, of was het dit jaar trouwens. Maar daar heb ik wel wat organisatorisch wel wat gezeik mee gehad. Het was in een winkelcentrum in de Heihoef. Koninginnedag, ja. Maar goed, fuck it, weet je wel. Maar ook aan de andere kant weer mensen die zoiets hebben van wow, ik heb dit nog nooit gezien. Mensen die er een creatieve boost van krijgen. Of kinderen die mee gaan doen ter plekke. Of
Dat vind je ook prima. Ja, dat moedig ik juist aan. Dus hoe meer, ja, ik wil mensen juist op een goede manier triggeren en als er met disrespect mee wordt omgegaan, dan kaats ik dat echt meteen terug. Ja. Een soort punkrock attitude, denk ik dan. Ja, zo.